Wie wel eens gevlogen heeft, zal dit beeld direct herkennen. Voor de anderen vertellen we het even. Dit is Schiphol uit de lucht gezien, of preciezer gezegd, gezien uit de Douglas DC-6, de nieuwste aanwinst van de KLM. Daar komt hij aan. Deze DC-6 lijkt veel op zijn voorganger, de DC-4 Skymaster, is alleen iets slanker en is uit een nieuw soort lichtmetaal opgebouwd. De DC-6 heeft ook zwaardere motoren met afgeknotte propellers. De deur bevindt zich bij deze machine ongeveer op de helft van de romp. Met de stewardess gaan we mee naar binnen. Daar staan we direct in een soort portaal waarin zich de garderobe bevindt. Gaan we nu naar links, dan komen we in het voorste compartiment waarin 28 comfortabele zitplaatsen zijn. Aan de andere kant van het portaal bevindt zich de tweede cabine. Hier kunnen 8 stoelen veranderd worden in 2-persoonsbedden, terwijl er nog 4 1-persoonsbedden heel simpelweg uit de wand geklapt kunnen worden. Ja, er is gerekend op verre reizen. En wie verre reizen doet, moet ook wat eten. De kok aan boord kan op zijn elektrisch fornuis een smakelijk maal bereiden. Achter in de machine is een dameskleedkamer, compleet met kaptafels, spiegels en al die andere dingen die een vrouw zo prettig vindt. Het moet een genoegen zijn om met zo'n toestel te vliegen. Speciaal voor het Nederlands nieuws is de DC-6 de lucht ingekomen. En uit een heel gewone Dakota heeft een onze operateurs deze opname gemaakt. Nog 6 van deze luchtkastelen zullen in de loop van dit jaar in ons land arriveren en als vliegende Hollanders het wereldluchtnet gaan bevliegen. Tot meerdere glorie van de Nederlandse burgerluchtvaart.